Lon, Beerde en Danielle van Bommel trokken maandag als ware kerstvrouwen door de Venraadse wijk Landweert. Namens de stichting Prettig Ouder Worden Landweert brachten zij ouderen in de wijk een bezoekje. We gaan mensen sowieso, alle mensen die 60-plussers zijn, die gaan we benaderen of dat ze een flyer van ons willen ontvangen. Daar is heel goed op gereageerd en toen dachten we, daar moeten we iets voor terug doen. En vandaar dat we nu al deze mensen gaan bezoeken. Niet met een groot cadeau, maar gewoon met een kerstattentie en een zelfgeschreven kaart erbij. Zodat ze ook weten dat we aan ze denken en op het moment dat we weer kunnen, dat de activiteiten weer starten. Dat is de bedoeling. Het is een hele klus geworden in die zin dat we vanmorgen om 9 uur op pad zijn gegaan. En we zijn nu 3/4 rond. Ja. Ja, ik hoor het al, een flinke expeditie. En ja, Danielle, je hebt veel bezoekjes al gebracht vandaag aan de mensen. Hoe zijn de reacties? Positief, alleen maar positief. Positief, emotioneel, hartverwarmend, lekker zo kort samenvatten. Ja, prachtig. Ja, want de mensen waar jullie bezoekje aan brengen, die kunnen wel wat aanspraak gebruiken, begrijp ik. Ja, het zijn, we krijgen heel veel verhalen te horen, echt aan de deur. Het zijn mensen die heel lang thuis zitten, eenzaam zijn, weinig aanspraak hebben. Maar ook mensen die thuis zitten en die nu de kleinkinderen thuis hebben. En waar de kleinkinderen dol enthousiast in één keer zijn dat kerstman voor de deur staat. Dus het is echt leuk, hartverwarmend. Ook wel een goed gevoel geeft het dus aan jullie om het te doen, denk ik. Zeker, ja, dat geeft echt dat mooi kerstgevoel alvast. Ja, zeker, ja. Niet dat al die mensen dat die zielig zijn of eenzaam. Het zijn ook gewoon 60-plussers. Maar de reacties over het algemeen zijn wel heel erg hartverwarmend. Ja, dat wel. En nu nog een paar adressen te gaan. Dus, we moeten nog 1/3 geloof ik. En dan zijn we denk ik kei kapot en dan liggen we met de voetjes hoog vanavond. Fijne feesten! Ja, dankjewel. Leuk!